De trainers kleine loon in de voetbalschool. Lekker voetbal, ja nee. Ja, het is al wat 4 voet, maar linksachter. Bij de goal rent er nog maar een roze. Kort broekje. Zaken, Jara! Even wachten! Ik geloof dat ze te gerne hoe is gaan. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet, op de planning. Het is vakantie voor zaken natuurlijk. En dan kwam ik wat voorbij op Facebook. Dat is een soort van voetbalkliniek drankoers bij Drachtster Boys. Dus daar heb ik hem voor op, Jon. De kinderen Joet had er een soort van trainingsdag. Maar de voetbalschool van Ljout ook. En dan morgen kinderen daarheen. En dan had ze echt zo'n clinic dag. Dus ik ben heel nieuwsgierig wat hij dat vindt. Hij heeft er heel veel zin in. Dus, en ik dacht van, dan doe je al je uitjes in de vakantie. Dat is nou wat lastiger, omdat er net zo vol hiepen is. Maar dit is natuurlijk wel heel leuk. En voetbal is helemaal zijn ding. Dus ik denk dat het wel naar zijn zin had de komende 2 dagen. Dus ik hoop dat ik hier wat shotjes maatje kan. En ik denk dat ik op het veld maai. Dus ik hoop dat ik van de zijkant een beetje zien kan hoe het hier. Dus ik neem je mee. Ik vertelde correct toe... Je wordt er mooi voetbal in bij Drachtster Boys. Ja. Ja, zin in? Ja. De trainers kleine loon in de voetbalschool. Lekker voetbal, ja nee. Ja. Oh, vast kinderen. Nee, maar even geduld hè. Dat is moeilijk. Je moet nou wel wel heen, maar nou ja, het is dan net tiert. Dus hier zit er helemaal al zo van, nou, keer gast, nog even wachten. Nou, we zijn bij Drachtster Boys. Ik ga het dat we net om het veld heen staan maaien, maar dat er een stukje openbaar terrein West-Wostingen meest. En dan kies ze wel zien. Dus ik zal toch correct even een paar shotjes maken. Het is wel heel leuk om even te zien natuurlijk. Ze ben correct ophellen, dus ik zal erheen. Het is al wat 4 voet, maar linksachter bij de goal rent er nog maar een roze kort broekje. Zaten in leeftijd verdeeld. Ja, dat ze net in de oudere hoef zijn, maar het zou net eerlijk wezen natuurlijk. Nou, ze ben klaar. Zaken die helpt in met de bal naar bromje. Hey, Saki. Ja, jongen. Vind je het leuk? Ja, zullen we nog wat drinken? Heb je deze? Dat is net iepen, maar we kunnen als we ergens wat drinken. Vond je het leuk? Dat met me iepen. Nee, er is niks iepen dan. Nee. Als ik wat leert? Ja, alleen de meid kan nog even iets drinken bij je. Dat is toch. Nou, even meer had er een bof van maken. Nou, Saak had een prachtige mannenhoorn. Hier mijn mooi weg. Ik ga al even zien kleintjes weer uitwassen. Dan kan die mooi weer mij. En hier nog een leuke verrassing, want er slipt vannacht in bij Saak. Let op. Dat is Jara Lin. Er lezen 2 bedjes. Dus dan kunnen we lekker kroepen met elkaar. Ja. Lekker ook qua wekker horen. Ja. Oh nee. En wat, je hebt hier een mooie TikTok maken, toch? Laat me zien welke gaan we maken. This is Teddy. Teddy says hi. Teddy says oops, Teddy down. Oh, grappig. En ik ben wentelteefjes ontmeidje. Checkie. Lekker, lekker, lekker. Dus wie aan zal lekker eten. Hey, ik zou zeggen, voest dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwe toenkom heeg. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Doei, lekker eten. 24 hours later. Wie ben onderwijs naar Drachten, zakenmajoor bij voetballen. En ik zal mijn jaren even Drachten in. Dus van alles wat. En Wat met nou ik ga een paraplu maken, want het rijdt heel bot jongens hè. Ja. Godverdorie, het rijdt. En men had een rijnkap van over de Benelwijn van Ildau. En Saak had een rijjas gemaakt. Dus ik hoop dat we een beetje erop blijven. Ja. O jongens, we komen bijna bij het aquaduct. En bij het aquaduct doen we altijd een grap, hè. Maar dan maken we de adem inhouden. Dan doen we onder het water terug, hè. Ben je hem de kleur van jongens? Ja? Wacht even. Draaien.
geen zaken. Kijk, ik kon nog heel plaatsen. Nou ja, dan doen we dus altijd al onder een aquaduct losgaan. Dan maar we de aard in houden. En als het te let is, zaken, wat doen we dan? Zo. Dan krijg je wetter zogenaamd, hè? Ze beheren. Ja, dat doen we. Nou ja, we beginnen dus naar Drachten. Ja, niks shoppen. En zaken lekker voetballen. We binnen jongens. Nou, kom maar mij. Heel dan lekker te hoesten. Ik ben al meer Ben. George. Oh, hi George. Lekker voetbal, ja, jongen. Ja. Ik kan ook nog even zwaaien. Wat raar net dan, ja? Hij is nou nog even vrij om het voetballen, dan mij dat. De wedstrijden duren 9 minuten, waarbij het eindsignaal ook meteen weer het beginsignaal is. Jullie coach zal er steeds voor zorgen dat de 2 volgende ploegen die moeten spelen op tijd klaarstaan achter het doel. Klinkt het fluitsignaal, ga je zo snel mogelijk in het veld als je moet spelen. En heb je gespeeld, ga je zo snel mogelijk uit het veld. Want de tijd loopt namelijk altijd door. Zaken maakt nog wel iets van 12 heel uur voetbal, ja? Dus wie zijn dan weer even lekker? Shoppen. Shoppen! Dus ik kom bij de dames te shoppen. En we hadden al even iets leuks voor zaken in de uitzicht, hè? Dan was volgens mij draaien. En dan dit is dat. Oh, dat het dan heel hard waar is, hè? Oh, leuk! Dus dit heel snel op de. Oh, lekker. En wie heeft nog wat voor zaken uitzicht, Ja. hè? Let eens zien. Lijkt onder in de bennenwijn. Deze. Een mooi lietsbaltje. Maar nog even opblazen. Die is een beetje slap nog. Ja. Ah, leuk! Zie je dat? Kriet. Stoepkit. Dat Ja. trakt u zo volgens mij. Nou, zit verder, Sjen? Wat was jij nou eens, Jara? Die? Welke? Deze. Ben je nou toch, hè? Zullen we dat doen? Ja. Nou, Jara en ik ben heel goed slagen, Jara. Jara hier nog even wat cadeautjes zelf voor een vriendinnetje van haar, van Elise. En we gaan nog wat leuke dingetjes voor Ildo en wat leuks voor zaken. Dus we hebben van alles wat, hè? Ja. En ook even weer naar zaken. Die maakt ongeveer nog een uurke balje. Maar we zijn weer wel lekker nog wel even bij zaken zitten. Dus we gaan weer naar het voetbalveld. Hé, schat. Wie moet met voetbal in, hè? Ik is me vast om wedding, hoor. Hé, mooi schat. Ze zijn klaar. Dus ze komen er nou hoor. Zaak pakt die spul nog even. Ja, dan wacht hem al op. Ja, dankjewel. Oeh, Saviet. Oeh, Saviet. En wat is dit? Die en nog zo'n dingen. Zaken Thomas Boersman. Dat is Oh, dat zullen we nog downloaden, hè? Oh ja, nou, dat weer sponten. Oh, zaken Gito. Ja. Is er deze van zaken tellen? Maar ik ken geen goedje. Nou, ik denk dat de voet waait. Nee, zus daar. Oké. Zaken, Jara. Even wachten. Ik geloof dat ze together hoe is het gaan. Ze gaat zonder ons voor het Ildo. Ja. Jongen. Als ze mooi mannen hoor zaken. Mooi jongen. Dat is kapot denk ik. Zaken we los. Die zaken we nog even los met bedrijf. Nou, vooruit. Ik vind het een goed idee. Hey, zaken, het voetbal in de die jongen, jij. Ja, weet ik. Ik wil gewoon. Ik hier. Ja, Jaren, dit leuk voor u het zacht? Hé? Ja. Tja, Jaren, dit is niet zacht zaken. Ja. En wat hier van lezen? Wat is je? Wat hier van lezen? Van de jitje. Ja? Waarin het hier. Zo'n Pixiebellen. Puppet. Alle maagden. Die Dat was naar foto's van die en Elise, denk ik. En wat wie dit ook alweer? lippenbal. Oh ja, lippenbas. Leuk man. Zaken had lekker even doucht. En dan zullen we even een bios midje eraan, hè? Ik had al een beetje een bios kleermaken. Kom maar eens even zien. Kom maar eens even zien. En dan hebben we gewoon lekker mee. En een lekker chill midje, jongens.
Ik ga een lekker bankje van je maken. Een bedbank. Ja. Is dit chill of weer het chill? Chill. Dat dacht ik. Chill. Ja. Nee, die minions. Vond die chill? Nou, die Of was je ook een jongen? Oh. Nou, we zie je een leuke film op. ja. Even iets wat we beide leuk vinden. Zo, de bal erbij. Zaak aan de bal, onafscheidelijk. Ik ben net afscheidelijk van mijn tablet. Oh, dit is onafscheidelijk van die tablet. Het is wel wat. Nou, heel leuk er even bij. Jullie! Zo, deze keer zag hier tegen. Ga ik eerst op die... Bal erbij, zo, bal lekker beestje. Oh, een tekenfilm. Fuchsia. Fuchsia? Oh, dit wordt best zo'n beetje, jongens. Ja, de ene wil dit net, de andere wil dat net. Oh nee. Ik had er net zin in. Oké, we gaan verder. Kakkie, we denken. Huh? Tante is weer helemaal op het kind. Tante Oh. een hele rigel. Oh my goodness. Nou, ik laat je maar even weten wat het wordt is, want dit kan nog wel even worden. Nou, we zijn eruit kamer. Het wordt... Madagaskar! Yay! Oh ja, wat had die mensen dan prettig te zien, hè? Misschien maar wat meer sleepy pak van kletsen s'nachts aan mijn bil kan sliepen. Hey. Lukt net. Madagaskar! Dit Madagaskar. En nou je wij. Nou je waai, ja. En nou je waai, tante werd vervelend, hè? Ja. Nou, volle willer. En dat echt ja. Door tegen dat achterkant. En heel naar mij. Ja, heel dan neem ik mij. En het is een beetje donker. Ja, donker. Dan denk ik echt, ja, dit, ja. Zo? Nee, dan zo'n die heb ik nog. Mag ik de discolamp nog aanzetten? U roept, wij draaien. Zo goed? Is de zeereis vlot? Discolamp aan. Kom op, Martin. Madagaskar. Met je verjaardag. Chillbed. En ik ben Ildo mee. En ik zal bij Ildo even in de chill. Dat doen we, hè? Ik zou zeggen, abonneer je en zet een blauwtong omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. Hey, op nog een keer. Hoi!